Ik vond het goed maar een koude dag, dat weet natuurlijk. En om bij het midden wie het nog min 21 graden in de Westerrijn maar sneeuw. Maar hier in Haas lag de temperatuur op een 0 en wie het van de middag aan het begin van de middag droeg. Joen en vannacht. Allereerst de waarschuwing voor de kans op gladens. Dat komt terug Rijn, kans op wat ijzel, kans op witte sneeuw, vooral in het oosten en noordoosten van de provincie. En de temperatuur gaat weer om naar de 0 graden heen. Een koude wind uit het zuidoosten, matig en vrij krachtig of krachtig. En dan terug naar morgen. We beginnen in de maand met een droge periode. In de middag, in de joentijd, Rijn en dan ruimt het stevig. De temperaturen 3 en 4 graden, wetterkoud. En de wind nog altijd nu het zuidoosten waait. Misschien letter wat meer zuidelijk, en die wind zal matig en krachtig wezen, dus het waait nog altijd stevig. In de joentijd, ik zei het al, Rijn, in de nacht ik nog wel wat Rijn en dan zetten we terug naar het warm snijn. Dan vliegen die temperaturen omheen. Maar we gaan ik Rijn. Bij tijden rijdt het stevig. 9 graden wordt het zowat. En de wind uit zuidelijke richtingen waait. En die is matig en krachtig. Zuid, zuidwest, zuid, zuidoost, dat is het zowat. En dan zetten we terug naar de orendagen die volgen. Allereerst manje, een betiden Rijn, dus ik had het fruitjoch. En een temperatuur om bij de 9 graden heen. Dan komen we op Tiese, eerste Christdag, 8 graden. Betiden Rijn, lichte Rijn, is een droge periode. En dan komen we op Waasje, tweede Christdag, flinke droge periode, maar helemaal droog blijft het net. Uiten trog ik nog wel eens een wat Rijn en een temperatuur om bij de 6 graden heen. En de kelt, die komt denk ik, of het koude waar, tak een weekend weer om een sneeuw. Maar dat is nog een voort, we met hem aan, maar weer even in het waarsje.